Dat is toch ongelooflijk? Die reacties die ik allemaal lees. Ja, over, en ik heb het alleen maar gehad over anderhalve meter. Van wees nou slim en hou nou een beetje die afstand en meer niet. En wat verder iedereen ook zegt en of de regering nou zegt van je moet het wel of niet doen. Gewoon zelf blijven nadenken. Neem zelf je verantwoordelijkheid. En dan hou je gewoon nog een beetje afstand. Dat heb ik gezegd. En wat krijg ik dan? Dan krijg ik dus allemaal reacties van ja, maar de regering, het kabinet en Nederland, die beknotten ons in onze bewegingsvrijheid. Onze vrijheid wordt afgenomen. Vrijheid? Waar hebben jullie het over vrijheid? Weet ik veel. Hebben die allemaal dan de oorlog meegemaakt? De vrijheid? Ik bedoel, je bent zo vrij als een vogeltje in Nederland. En we worden ook nog beknot, zeggen ze dan, in onze vrijheid van meningsuiting. En ons wordt de mond gesnoerd. Aan toch op. Je mond wordt helemaal niet gesnoerd. Kabinet stelt gewoon een paar regels op en die zegt, jongens, hou je daar nou aan. Klaar. En daar gaat dan iedereen over tekeer. Ik bedoel, het kabinet heeft jullie toch heel erg goed door die crisis geleid? Dat heeft het kabinet toch gedaan? Ja, want hey, kijk even naar andere landen. Doe mij een plezier en kijk dan hoe dat daar gegaan is. En want het kabinet heeft al rekening gehouden met jullie, de burgers, de Nederlanders, door er een intelligente lockdown van te maken. Zodat het al minder streng was dan in al die andere landen. Dat hebben jullie al gehad. En nou vragen ze alleen nog maar, hou nog een beetje afstand, alsjeblieft. En hup, ineens ben ik dom. Oh, ja Harry, jij bent dom. Ja, als een loensend varken, zo dom ben ik. Wat is dit nou toch voor een geneuzel ineens? Alleen maar omdat ik zeg, wees verstandig en hou afstand. En wat jullie niet beseffen, met jullie geklaag over het kabinet en over de regels. Ik snap ook wel dat er een aantal regels zijn. Ja, die staan haaks op elkaar en die kloppen niet helemaal. Ja, dat weet ik ook wel. Ja, je mag wel naar de hoeren, maar je mag niet bij elkaar nog even knuffelen. Goed, dat mag dan niet. Nou, daar zit inderdaad, zijn er wat regels die niet helemaal kloppen, maar dat zal je altijd zien. Niks is 100%. Er is altijd wel wat te klagen. Maar dat doen jullie dan ook. Met full force, met volle kracht, klagen over het kabinet en over Nederland. En jullie beseffen niet, nee, in wat voor paradijs je woont. Ja, want dat is Nederland.